De gemeente Smellingeland giet gewoon terug met het bieden van bed, bad en ballen aan uitprocedeerde asielziekers. Ook als dat mogelijk een boete voor de gemeente opsmiet. Het kabinet had al gepraat dat de asielziekers tenai alleen nog opvangen worden maaien terug via grote steden en Ter Apel. De leden van de PvdA vielen haar naai terug het CDA. Dat die juist blikken op een ledengeerkomsten van de partij in Jester-Littens. De PvdA'ers vinden dat er decennia lang goed geerwerken is en dat al dat werk nou samen aan de kant zet wordt terug het CDA, maar ik terug de FNP. Bestuursvoorzitter Diana Monissen van Zorgverzekerde de Friesland had de nacht teruggebracht in het huis van de takkomst op Gediek. Het gaat om een zorgunit die bij een huis deelzet wordt in. Deze unit kan gebruikt worden door mensen die het een soort zorg nodig hebben, maar ze toch thuisween blijven kunnen. Een grut gouden zwut op de Lange Piep in Ljouwert. Het is een van de zo'n gouden pronkstikken uit Nederlandse musea die terug het land op spectaculaire wijze bejocht worden in de museumwieken. Het zwut is maar liefst 20 meter lang. Het moet duidelijk wezen dat het gaat om het zwut van Grutte Pier dat in het Fries Museum leidt. Joen en vannacht opklarings, maar ik bewolking bij een temperatuur van 4 of 6 graden. Er is kans op mist. Monierik kans op mist, via dus een soort zinnen. Het kwikkerint op rond 16 en 20 graden. Er stiet een zwakke en matige wind uit het zuidwesten.